de Henkhof in Merkelbeek is zondagavond het financiële resultaat van het Oud-Limburg Schuttersfeest bekendgemaakt. En daar kwam goed nieuws uit. De organiserende stichting heeft 103.000 euro overgehouden aan het evenement. Een dikke meevaller na de aanvankelijke zorgen over de kosten van het festijn. Ik moet zelf zeggen, over de kosten, dat hebben we ook net aangegeven. Ik schrok heel van die begroting, want je krijgt een soort concept raamwerk met vanuit de federatie. Dus hebben we begonnen met het te vertalen in geld. En eer we die vertaling gemaakt hadden, dat kwam door meer dan ruim 9 ton uit. Dan dachten ze, dat is verschrikken natuurlijk. Daar schrok we echt van, ja. Dan dachten ze, maar je krijgt dat bij elkaar. 9 ton kost zo'n OLS. En dus waren er plannen nodig om dat bedrag wat lager te krijgen. We kunnen voor zo goedkoop mogelijk inkopen. We kunnen zoveel mogelijk in natura gesponsord krijgen. Want of er nu rijplaten worden, bedrijven zijn, die heb ik hier toch liggen. Hè? En of er nu hekwerken worden, die kosten in de weekend best wel gebruiken. Dus door het feit dat ze veel mensenkennis met elkaar samen hebben, we eigenlijk veel kunnen krijgen op deze manier. Ja, en dat is wel nodig. Het is wel overigens heel nodig om überhaupt financieel positief te kunnen draaien. De winst van het evenement wordt gedeeld. De helft gaat naar de schutterij en de andere helft naar de verenigingen die de vrijwilligers hebben geleverd. Maar wat gaat de schutterij doen met de dikke 50.000 euro? Nou, dat weten we nog niet. Ik denk dat we het heel even wegzetten voor de toekomst. En er zal beslist wel een moment komen dat we zeggen, hey, het is toch wel handig dat we dat geld nu nog hebben. En dan, dat zien we wel. Misschien zo het werkt dat het voor het nageslacht komt. De rest van het geld, de andere helft, gaat naar de verenigingen die vrijwilligers hebben geleverd. Is dat een goed idee? Dat is een prima idee. Want vuur gaat huur toch gaat. En zo kunnen ook andere verenigingen het metpikken van zo'n groot evenement wat we nu georganiseerd hebben. En het resultaat daarvan. Dat is toch voor gewerkt, niks mis met. Een van de redenen voor het goede resultaat was natuurlijk ook het weer dat meegespeeld heeft. Dat geldt voor al die activiteiten. We hebben geluk gehad met het weer, we hebben wel hierdoor. Bij kinderen hebben we een klein buurtje gehad. We hebben bij het grote OLS een klein buurtje gehad. Maar al met al hebben ze dat toch niet te veel schade berokkend. Het Oud-Limburg Schuttersfeest winnen is natuurlijk de droom van elke schutterij. Is dat überhaupt nog te overtreffen? Dat zal een hele lastige zijn. Hè? Dat zal een hele lastige zijn. Zeker met alle tools die we gehad hebben. Overheid, bedrijven, gemeente heeft heel veel werk gedaan en ons geweldig ondersteund. We hebben talloze bedrijven die ons gesponsord hebben, maar ook gesteund hebben met sponsoring in natura of materieel ter beschikking hebben gesteld of spullen, cateraars die ons geholpen hebben om die keuken aan de gang te krijgen. Dat zal een hele lastige zijn.